Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een heel vervelend bericht van vanochtend vroeg. Daarbij was er sprake van een fietser die slachtoffer is geworden van een hit and run. Rond 2 uur vanochtend reed een auto een fietser aan en vervolgens ging de auto er vandoor. De automobilist heeft dus niet gekeken hoe het met de fietser gaat, maar is gewoon vertrokken. En dat is niet de eerste keer. We hebben niet zo lang geleden 2 vergelijkbare gevallen gehad, waarbij fietsers om het leven kwamen en de auto gewoon doorgereden is. Nou, in het geval van vanochtend gebeurde het ter hoogte van de Marcia di Pruga aan de Winston Churchillweg. Het slachtoffer is ernstig gewond geraakt aan armen en benen en ook heeft hij een hele grote wond aan het hoofd. Hij is naar het ziekenhuis gebracht voor verdere behandeling. De politie is natuurlijk op zoek naar de automobilist. Curaçao alert op olielekkage. Het is wereldnieuws geworden. De olieverspilling, de oliespil, oil spill in het Engels, die vanuit Trinidad en Tobago de kust van Bonaire heeft bereikt. En ook Curaçao en Aruba zijn alert. Dat is gisteren bekendgemaakt omdat de verschillende instanties op Curaçao zich nu hiermee bezighouden. Er wordt gekeken naar mogelijke verontreiniging aan de noord- en westkust van ons eiland. En Camabi houdt onder andere Spaanse water en Oostpunt in de gaten. Er zijn vanochtend, gisteravond al en vanochtend opnieuw teerplekken, dus zeg maar grote drijvende olie op het water gevonden die wellicht aan de kustwacht aan de noordkant van Curaçao kunnen de kust komen vervuilen. Het wordt in de gaten gehouden en er wordt alles aan gedaan om dat te voorkomen natuurlijk. Corendon koopt The Rich Village. Dat staat vandaag in de Extra. Het is al even geleden, een maand, 2 maanden. Maar nu is het bekend geworden dat Corendon The Rich Village in Scharlo heeft gekocht. Woordvoerder Norman Servas heeft dat bevestigd tegenover de Extra. Het gaat om een miljoeneninvestering. En de Rich Village zal de komende 2 jaar volledig gerenoveerd worden. Er zijn momenteel 125 kamers, maar Corendon wil die aantrekkelijker maken. Het is niet het eerste hotel dat Corendon koopt. En volgens de woordvoerder van Corendon is het opnieuw een bewijs dat het bedrijf zich wil vestigen op Curaçao. Kijk ook onder meer naar de vliegtuigen die Corendon bijna dagelijks laat vliegen tussen Nederland en Curaçao met heel veel toeristen. Geen toegang voor Doen en STSK. Dat is de beslissing die de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kit Martina, heeft gemaakt. De vakbonden Doen en STSK kunnen geen deel gaan worden van de Centrale Commissie van Vakbonden. En dat is bij beide vakbonden in het verkeerde keelgat geschoten. Ze zijn het totaal niet eens met de overwegingen van de minister. STSK heeft het zelf over discriminatie en ook de vakbond Doen kan niet begrijpen waarom de minister niet wil dat een vakbond de ambtenaren die het vertegenwoordigt op een meest correcte manier kan vertegenwoordigen. En dat is namelijk in de Centrale Commissie van Vakbonden. Wordt ongetwijfeld vervolgd. Door eigen wijsheid hebben we nu een financieel debakel. Dat zei oud-minister-president Gerrit Schotten. Hij werd gisteren gehoord door de enquêtecommissie van Nos Hospitaal Nobo. En daarin gaat het om de vraag hoe het kan dat het ziekenhuis zoveel duurder is geworden. Nou, volgens Schotten was er een plan, heeft hij als minister-president een ander plan gepresenteerd. Maar de mensen die na hem kwamen en een nieuw plan presenteerden, die hebben uiteindelijk geleid tot een groot financieel debakel. En dat is jammer voor Curaçao, dat is erg voor Curaçao, omdat het geld natuurlijk enorm is gestegen, de kosten voor het hospitaal. Schotten zelf werd gisteren ondervraagd door de commissie. En daarna was het ook de beurt aan Jacinta Constantia. Vervolg de verantwoordelijkheden. Vervolg de verantwoordelijke. Dat zei de oud-minister van Gezondheid. Zij zegt, net als minister-president Schotten, dat er mensen verkeerde beslissingen hebben genomen en dat er tussen 2013 en 2016, 2017 nauwelijks controle vanuit de overheid was. En de mensen die daar verantwoordelijk voor zijn, die moeten vervolgd worden. Aldus Constantia. Vandaag gaat de commissie verder en er staan verschillende gesprekken weer op de agenda. Onder meer meneer Alfio Truman
Mike Alexander, notaris, en oud-minister-president Stanley Bertrand en oud-minister van Financiën José Jardim worden vandaag openbaar verhoord door de enquêtecommissie. En dan weer kritiek van Van Huffelen. Ja, het is maar hoe je het bekijkt. Aruba en Nederland zijn aan het kibbelen. Vanuit Aruba wordt gezegd dat Van Huffelen steeds kritiek levert. In Nederland wordt gezegd dat de Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes steeds kritiek heeft. Waar het nu om gaat is dat de Eerste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties vragen heeft gesteld aan Van Huffelen naar aanleiding van hun bezoek aan Aruba. Daar hadden ze een gesprek met mevrouw Evelien Wever-Kroes, die aangaf dat Nederland onterecht hele hoge rente vraagt voor de coronaleningen, omdat Aruba de Rijkswet voor financieel toezicht niet zou willen tekenen. Van Huffelen stelt dat het beeld dat de minister-president van Aruba schetst, dat ze dat niet herkent. Volgens haar waren de afspraken, maar heeft Aruba uiteindelijk besloten die afspraken niet na te volgen. De vragen van de senatoren, dus de Eerste Kamerleden, veranderen niet de wijze van aanpak die Van Huffelen heeft. Als Aruba niet aan de afspraken voldoet, dan veranderen ook de rentetarieven niet. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, família Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nós awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de Ready Mix Batching Plant está com a planta aqui, beton te worden mesclado, dingen mixer die planta e não dingen terug. En we beginnen bij Bonaire, want de olievervuiling heeft grote gevolgen. Natuurlijk voor de natuur en milieu, maar ook voor de toeristen die niet naar een paar favoriete plekken kunnen gaan. Omdat de olie onder meer op Sorbonne en Lac B is aangespoeld. Er wordt meteen werk gemaakt van het opruimen van de olie, maar het heeft natuurlijk gevolgen voor Bonaire. En ook wereldwijd wordt er gekeken. Bonaire is net als Curaçao en Aruba meer en meer afhankelijk van toerisme. Dus deze olievervuiling is wat dat betreft erg negatief. Greenpeace heeft laten weten dat ze zeer bezorgd zijn over de situatie. Want er zijn grote olievlekken op zee. En vooral de kwetsbare mangroves, vissen en koraal kunnen flink getroffen worden door de olie. In ieder geval, de overheid houdt het goed in de gaten. Er was gisteren een persconferentie, vandaag een persconferentie. Maar laten we kijken wat de waarnemend gezaghebber hierover gezegd heeft. Meneer Reynolds Nolly Oliana legde uit wat zich precies heeft afgespeeld en wat de situatie op Bonaire tot nu toe is. Maar dat verandert met de dag. Nolly Oliana. Op 7 februari jongstleden is er een schip gezonken in de buurt van Trinidad en Tobago. Dat schip had bunkerfuel aan boord. Het schip is gezonken en op een gegeven moment is de olie eruit gelekt in een grote hoeveelheid. En de grote vlekken van olie die kwamen eigenlijk richting Bonaire. Afdeling havenmeester, maar ook de mensen van Stinapa hebben van dichtbij de situatie gemonitord, want er zijn verschillende mogelijkheden. De olievlek kan op het eiland terechtkomen, maar het kan ook langs het eiland voorbij gaan. Dus vandaar dat wij van tevoren dus geen paniek wouden zaaien, maar gekozen hebben om de situatie van dichtbij te monitoren.
Op dit moment is het zo dat er bij Lagoon, de Inham Lagoon, daar hebben we te maken met een situatie dat er verschillende kleine tot middelgrote olieblokjes zijn. Dat komt gewoon met de stroom naar binnen toe en dat zet zich af op het strand. Gekozen is om deze stukken olie samen met al het andere materiaal dat binnenkomt, om die zo meteen of in de komende dagen met zwaar materiaal weg te halen. Dat is de meest makkelijke en beste situatie die je kunt voorstellen om het zo snel mogelijk weg te halen. En dan gaan we verder met internationaal nieuws, want in Canada is er sprake van hitte in de winter. Met smeltende sneeuw en volle zon zijn de temperaturen lenteachtig in Montreal. Inmiddels heeft de thermometer 15 graden Celsius bereikt en dat is nog nooit gemeten zo hoog op een 27 februari, gisteren dus. De mensen genieten van het warme weer, maar maken zich ook zorgen over de klimaatverandering die ertoe leidt dat er momenteel sprake is van enorme hitte in de winter. Er lag nog sneeuw, maar dat is snel aan het smelten in Canada. En dan gaan we naar Colombia, want daar is een voormalig hoofd van een paramilitaire groep terug naar het land gekeerd. Het gaat om Salvatore Mancuso. Hij is de voormalige baas van een gevreesde Colombiaanse paramilitaire groep. Hij is teruggekeerd naar Colombia na het uitzitten van een 16-jarige gevangenisstraf in de Verenigde Staten. Nu is het de bedoeling dat hij zal deelnemen aan het vredesproces dat nog steeds ongoing is. En het land voert dat met gewapende groeperingen. Dat is inmiddels bekend geworden. Hij is dus terug naar naar Colombia. Excuus daarvoor. Hij is terug naar Colombia. En dat heeft nogal wat voet in aarde, omdat veel mensen hem zien als een gevreesde leider van een paramilitaire groep. Hij zegt nu in vrede te komen en mee te willen helpen aan de vredesonderhandelingen. Daarmee is even aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.